Ja, voor mij komt geen sorry of zo. Hè. Dus ik denk echt dat in de omstandigheden waarin we zaten... we echt een aantal problemen moesten aanpakken. Daar heb ik absoluut geen spijt van. Het enige waar ik spijt van heb, is dat we het niet veel eerder hebben gedaan. Dat we eerst de problemen in bijvoorbeeld die woningmarkt zo hebben laten oplopen. De kosten van de zorg. We hebben 10 jaar lang met elkaar gediscussieerd. Ja, er moet toch iets gebeuren aan de AWBZ. Want die kosten lopen zo op. 10 jaar lang niks gebeurd. En dan uiteindelijk komen we pas in beweging met z'n allen. Is er genoeg politieke steun als we in een crisis zitten. En dat is natuurlijk het probleem geweest. We hadden dit allemaal eerder aan moeten pakken, minder uit de hand moeten laten lopen. Maar was er geen alternatief geweest? We hadden het net al over investeren. Bijvoorbeeld de SP riep dat tijdens de crisis. Want het zou zo armoedig zijn geweest, ook politiek gezien, dat eigenlijk uw conclusie is van, nou, ik heb gedaan wat ik moest doen met dit kabinet, maar er waren eigenlijk geen alternatieven. Er is maar één manier om uit deze crisis te komen. Er zijn allerlei alternatieven, maar de vraag is of we dan hadden gestaan waar we nu staan. Dus ik vind dat is bijna hetzelfde natuurlijk. Dan... Maar er is toch een trend te herkennen dat is niet hetzelfde. Kijk, in de reacties dat velen toch zeggen, nou... enige vorm van meer investeren was verstandiger geweest. En dan was die groei waar we nu blij mee zijn misschien nog veel steviger geweest. En hadden we op kortere termijn al kunnen genieten. Ik denk echt dat we onze verwachtingen, onze herinnering moeten terughalen van waar we stonden en wat ons overkwam in die crisisjaren. En ik denk dat we realistisch moeten zijn naar de toekomst toe. Mensen verwachten nog steeds, of een deel, dat we de oude groeipercentages weer terugkrijgen. En die lagen gemiddeld over de afgelopen 30 jaar veel hoger dan waar we nu zitten. Mm-hmm. Maar je moet je echt realiseren dat we zijn een vergrijzende samenleving. Onze bevolking neemt niet zo snel meer toe. De bevolking wordt steeds grijzer. Oudere mensen geven minder geld uit dan een jong gezin die alles nog nieuw moet kopen, om het maar simpel uit te leggen. En dat maakt dus echt uit voor de economische groei. Ja. Technologische ontwikkeling is ook echt anders dan in het verleden. De productiviteitsontwikkeling, zoals dat dan heet, is niet zo heel erg hoog. Dus die grote groeipercentages die komen niet terug. Moeten we dan tevreden zijn met 1,7? Dat denk ik niet. Ik denk dat als we de investeringen... en daar hebben we ook voorstellen voor gedaan gisteren... bijvoorbeeld zo'n nieuwe investeringsinstelling vanuit de overheid... om dat te stimuleren. Als we die investeringen op een hoger peil krijgen... kunnen we de groei opdrukken richting de 2%. Maar vergis je niet, de oude groeipercentages... 3,5% is voor de toekomst als gemiddelde echt niet meer reëel. En we zullen dus ook onze verwachtingen daaraan moeten aanpassen.